Vandaag we gaan zien dokter Bakar. Het is onze dokter van Molenbeek Saint-Jan, een lokaal hier in de Duchesseplaats. Het is heel interessant. Docteur Bakar, welcome, bienvenue. Merci infiniment d'être là à Allo Corona, spécial santé avec vous. Vous êtes médecin à Molenbeek-Saint-Jean depuis plus de 30 ans, je pense. Ja, zeker. 35 jaar. 35 jaar. Ja. D'abord, c'est vous qui avez fondé la maison médicale Place de la Duchesse. De eerste post van wachtdienst van Brussel. Omdat in Anderlecht zijn er 3 ziekenhuizen. In Jetten, in Laken, een beetje overal. In Molenbeek was niks, in Koekelberg ook. En dat hebben we beslissen dat te doen. En dat blijft. C'est un goed initiatief. Ok, nous allons rentrer directement à ce qui nous préoccupe en ce moment. Zoals huisarts in een, ik zal zeggen, private praktijk. Ja. Het is moeilijk, begrijpt u wel, omdat niet de mensen te zien, alleen maar spreken met telefoon, dat we zeggen nog eerst bellen en dan zien. Begrijpt u wel, ik ben gewoon te zien de mensen. Maar het is maar het is ook een groot risico misschien, nee? Ja, voor jou? Ik ga het ook graag bij de mensen om te zien, om te kunnen voelen, begrijpt u wel, we zijn niet de specialist van de telefoon, we zijn niet een callcenter nog, begrijpt u wel, dat is dat onze werk was vooral in contact hebben. En wat is toch, ik heb een tweede werk, ik ben huisarts van coördinatie van een rustig huis. Dat wil zeggen, dat is het moeilijkste. De huisarts gaat niet meer en we laten de verpleegster alleen met zieke mensen, omdat er is veel COVID, veel oude mensen. Veel oude mensen. En ik zeg, le capitaine de bord est parti et il dit à l'équipage, continuez. Tout seul. Continuez dans le navire. Mais moi, je suis parti. Dat wil zeggen dat nu na je sens que vous êtes un peu fâché, afspraak, ik zal terug, ik ga 5 keer per week in dit huis. En we moeten gaan, omdat als we laten deze vrouw werken zonder mensen die gaan komen helpen, een lichtje geven, zullen weggaan. En we zullen, et on va avoir l'armée dans toutes les maisons de repos maintenant. Oui, parce que les médecins ne sont pas là. Parce que les médecins ne sont pas là. Ici à Molenbeek, votre point de vue. Molenbeek gaat. Het is niet zo slecht. Molenbeek is een jonge staat. Dat wil zeggen dat het is minder gevaarlijk. Dat de mensen, begrijpt u, bij de zee bijvoorbeeld, er zijn veel oude mensen die huis hebben kopen, die ouder zijn. En dat is zeker gevaarlijker naar de zee gaan, dat blijven in Molenbeek. Dat is 1. U weet wel dat ik werk ook voor mensen die zonder papier hebben of zonder niks hebben. En dat is niet gemakkelijk. En dat is belangrijk bij de mensen te gaan. Natuurlijk. Absoluut regelmatig zijn. Omdat deze mensen hebben zoveel gezien. Ja. 10 keer, on les a trompés 10 fois au moins depuis leur voyage, que s'ils n'ont pas confiance une fois en quelqu'un qui est sérieux, direct, qui est régulier, qui tient parole, dat gaat niet. Begrijpt u wel? Ze hebben genoeg gezien. Ik begrijp goed. Het is heel belangrijk, maar dans tous les services qu'on peut présenter à la population, il faut des gens de confiance. Aujourd'hui, il faut des gens réguliers, présents. Omdat ik heb een vrouw van onder 2 jaar die de COVID is en die is zoals u, een goede staat, begrijpt u? Je moet niet denken, er zijn veel mensen die de COVID hebben en we moeten dan
dan zeggen, u moet een beetje in uw kamer blijven, u moet niet, eet niet samen. Maar ze begrijpen dat niet. Ze zeggen, ik ben goed. Vous mettez un masque, vous mettez des gants? Toujours. Ik weet wel, begrijpt u wel, omdat er is altijd een specialist die spreekt van alles. Begrijpt u, ik weet wel, dat is niet absoluut nodig. Maar het is toch belangrijk als de huisarts zelf neemt een masker. Dat wil zeggen dat is geen spel dat ze zeggen aan de televisie of de radio. Mais vous conseillez quand même que tout le monde porte un masque? Ik denk dat als ze zeggen in de toekomst dat we kunnen meer doen, het zal belangrijk zijn dat we een masker hebben om buiten te gaan. Begrijpt u? Als we kunnen vrij zijn, zeg ik, we moeten masker nemen. J'ai l'impression que le déconfinement va être plus dur que le confinement en tout cas. Ja, omdat de mensen moeten goed begrijpen wat we dat zeggen en niet zeggen dat is C'est pas facile. de feest. C'est pas facile. Depressie, dat zullen we veel hebben. Er zal veel werken voor de psychiater zijn. Ja, en de psychiater, de psychiater of de psycholoog is... Ik wil graag de psycholoog, begrijpt u wel, omdat de psychiater geven graag medicament en moeten proberen de mensen te helpen. Het is zo moeilijk dat als we kunnen niet een beetje lachen, een beetje goede contact hebben, zeggen wat we denken. En het is nu tijd om, en voor iedereen, 1,5 meter, 2 meter, niet, begrijpt u wel, wat zullen de sociale contacten zijn in de toekomst? Ik weet niet, ik ben een beetje schrikker van. Ja, maar voor de toekomst, on dit, zeg maar. Je veux pas être pessimiste, loin de là, moi j'y crois pas trop, mais on dit qu'on risquerait une deuxième vague. Ja, daarom moeten we, het is spijtig, moeten wachten. Donc on n'est pas encore sorti de l'auberge. Ok, mais restons positifs. L'effort qu'on vous le faites maintenant. Je ne veux pas prendre beaucoup de votre temps, je sais que vous êtes en consultation. Mais, je vous remercie infiniment, mais j'ai envie de vous donner le mot de la fin. Quel message? Het moet altijd positief zijn. Positief. En ik denk dat de mensen leven anders. En ik hoop dat in de toekomst het leven zal een beetje meer voor solidariteit en minder voor het geld zijn. Misschien moeten we iets anders leven. We kunnen anders leven en meer aan de mensen denken, omdat er zal ook crisis economisch, maar we zijn ook niet expert. Maar men zal moeten veranderen. Het leven zal moeten veranderen. Mensen die 5 auto's hebben in hetzelfde huis, omdat iedereen wil zijn auto. Dus, il faut se remettre en question. Ja, ik denk dat de prioriteit zullen veranderen worden. Ik denk dat de mensen zullen wel begrijpen. Ik leef hier in een appartement, ik heb geen schone villa, ik weet niet waar. Begrijp je? Dat is niet nodig. Ik heb geen Mercedes, maar ik leef toch? Non, pour un médecin sans Mercedes. Non, mais c'est tous les Mohamed qui ont des Mercedes. Généralement, les médecins, c'est en BMW quand même. Oui, c'est les BMW. Ja, les 4x4. Les 4x4, oui, les 4x4. Et vous n'avez pas tout ça? Ben non, j'ai un vélo, dat gaat wel. Maar men moet meer plaats hebben voor de mensen te ontzien en denken. Samen denken. We zijn niks zonder die andere mensen. Ja. Vous pensez que le corona, le Covid, il va pousser à ça et que ça va un petit peu rapprocher les gens, Rapprocher, changer les priorités. Merci. Ça, c'est l'important. Merci infiniment.